weten. Hoe zit dit en hoe komt dat? Fiets de vrouw die droom maar vragen. Antwoord krijg ik alle dagen. Wolle je met wit wat witte. Sjocht dan gauw naar wit wat. Wit wat. Ik moet wel wat meer trainen. Ik kan haast net zien opkomen. Oeh, ik moet opzitten, want de band van de Driemasters zit op mij te wachten hier in Snits. Ik krijg er honger van. Ik hoop dat men er energiepast op die in had. Nou, ik ga weer. Op naar de Driemaster. Nou, let op, daar is de betier bij. Hoi Marieke, groep 3 is in het gymlokaal oors ziekes die een ongeluk. Nou, bedankt. Bootje. Springen. Wippen. Gooien. Klimmen. Nou, wat is die vraag dan? Hoeveel spieren heeft een mens? Wat denk je hem? Hoeveel spieren zo'n die haar? 60, 50, 20, 20, 7, 8 en 9, 4. Doe het niet. 1, Nou, leed je hem spierboom maar de zin. Wie had de meeste? We kunnen ze net tellen, hè? Nou, ik zal eens even in mijn laptop zien. Hoeveel spieren een mens? Spierballen kweken, doggen ze in sportstad Jereveen, der maast hinne, ziekje, Janneke, Bloembergen. Nou, dan ga ik daarheen voor je vraag. Zeker zien dat ik daar spierballen krijg in. Nou, ga nou even op een foto. Ga er alleen maar even op de klimrek zitten. Leed je hem spierballen maar eens zien. Dat is een mooie foto. Die komt op het internet. Hoi Wout. Hé Marieke, weg is het? Naar Sportstad Jereveen. Oh, ja.
Journal. Hoi, dat is Janneke Bloembergen. Ja, klopt. En ook is Marieke? Ja, dan wist je al alles van spierbal. Ja, dat weet ik zeker. En was het ook spierbal om haar? Jawel. Even een pakje van die pakken. Want dan mag je in een turnpakje turnen. Dit pakje mooist even om en dwan. En dan mooist hij daar even omklooien. Oké. Ja? Ja. Even lekker gymnastiekje. Ja, Famkes, kom maar even opstellen, want hier is Marieke. Kom maar even stieren. Hallo Marieke. Nou, dit binnen de Famkes wijs momentjes dan, Joet. Marieke die wil graag spierballen haar. Ja. Dus laat hij hem je spierballen eens even zien aan haar. Zo. Nou jongens, we gaan aan de slag en we maken even 3 rijtjes op de vlier en dan gaan we even bezig met acrobatisch. Ja? Nou, mooi met 3 rijtjes daar. Ik zal deze wel even bewaren, want anders dan wist hem straks kwijt. Ja? Mooi, ratslag naar de andere kant. Dan nog even de handstand mooi de voet nu te koren, dus handstand gespreid. Doe maar ja Marieke, dan is het ik wel. Hier, prima, hartstikke goed. Mooi, nog een keer. Dan probeer jij het heel netjes te doen. Voeten mooi aan elkaar. Ondersteun. Zal ik je even helpen? Ja? Kom. Wacht. En. Mooi even de steun op de stok. Voeten mooi rug. Ja, prima. Mooie streksprong. Heel even streksprong in de voet. Voeten aan elkaar. Goed zo. Goed zo. En hap. En een koprol in. Oké, salto doen. Oh, zet de Sanne heel heeg. En. Oké. Goed. Doe weer een koprol zonder handen op de balken. Laat Marieke maar even zien dat ze dat ik kan. Net klemmen, hè. Los je rol, maatje. Ja, kom maar. Nu maar zitten. Nou, komt ie. Ja. Alle deel zetten. Ja, prima. Mooi. Oké, nou dan gaan we even naar de wat moeilijkere dingen. Iets van een flikvlak of een ratslag of een handstand. Los maar dwars. Ja, zo maar. Flikvlak. Zo. Ja, doe maar. Oh, ik heb het. Nog. Hoe is het nou? Ik heet Yvonne. Oh, en ze is al lang op turnen. Ik zit 3 jaar op de En hoe oud wie is toen? 4. En vind je het leuk? Ja, heel leuk. En wat vind je het leukste? Ik vind balken heel leuk. En waarom? Omdat ik vorig jaar het eerste op balk weer. En mag je het vaak trainen? Ja, 6 keer in de week. En ze is dan net op squallen? Ja hoor, ik ga jaars. Straks ga ik op 10 uur in de squallen. En een beetje mag ik weer op 3 uur trainen. En ik ga 20 van trainen op squallen. En wat was er mooi bereiken? Ik wil het WK helden. Dat is de wereldkampioenschappen. En wanneer binnen die wereldkampioenschappen? Daar waar ik pas al bij doordat ik 16 jaar ben. Dus dan mag je nog wel even trot trainen. Ja. Kies volgens nou een feestje of een bootje met die vriendin? Jawel. Op zaterdags en op bijzierbedjes. Dames, wat ben je hem daar aan het doen? Geen zo aan het werk. Ons krijgt nog nooit spierballen hier, hè? Kom op.
was onkel Jan, hek zo'n vet cool sterke man. Hij deelt samen hopla hop, mooi in hoorn en hiem erop. Samen kleer, zei onkel mij, 2 keer dijs en bonnenbrei. En dit doeske elke dag. Sjoch maar goed en toch maar mij. Linkervoet en rechtervoet en nog een keer, sterke peer. Linker eer met rechter eer en nog een keer, doch net zeer. Alle spieren zoek ik naai, van mijn tjen en oort mijn eer. Alle spieren doch gelijk en mijn hier, dat is geen spier. En dan zweet ik en ik steen, op mijn spier geen bottensjen. Onkel zaait nou ging de doch, Wist je wat je wil, zeg toch. En nou toch ik elke dag, nooit zien worden vieze brei. Onkels doen wel 20 keer, alle spieren toch een zeer. Linkervoet en rechtervoet en nog een keer, sterke peer. Linker eer met rechter eer en nog een keer, doch net zeer. Alle spieren zoek ik naai, van mijn tjen en oort mijn eer. Alle spieren doch gelijk en mijn hier, dat is geen spier. Sterkste man niet meer van mij, ik ben misselijk van die brei. Dove pannen, steen op leer, smietse voet, ik hoen het meer. Hey, ik til de tafel op, dove pannen, brei erop. Yes, vet koel, maar meiden sjen, ben het allersterkste bed. Linkervoet en rechtervoet en nog een keer, sterke peer. Linker eer met rechter eer en nog een keer, toch net zeer. Alle spieren zoek ik naai, van mijn tjen en oort mijn eer. Alle spieren doch gelijk en mijn hier, dat is geen spier. Zo Marieke, hier is die hierboom, die voel ik nog. Ja, bedankt. Best werk. Ja, heel erg. Oh, nou. Ik wie hier eigenlijk net om spierbom, maar ik wie hier voor de wit wat vraag. Oké, en wat voor vraag is dat dan? De vraag wie hoeveel spieren hebben wij? Nou, in ons lichaam zitten hele protte spieren. In ons jerms, in ons voeten, in ons hollen. We hebben 600 spieren in ons lichaam. 600? Ja, spieren die zitten oeral in je hele lijf. Als lakens, dan broeken zandjes spieren in je hele gezicht. En als het heel boos just, dan broekst er wel zo'n 40. Toevallig had ik dit boek bij me, dus dan kan je wel even zien letten hoe spieren eruit zien uit die vel van die lichaam is, zeg maar. Ja? Ja. Nou, sure. Hier hebben we een plaatsje van een achterkant van een persoon. En dan just je die in regen, just dat? Ja. Nou, die hollen, jerms, en dan zit gewoon helemaal vol met al je spieren. Dan heb ik hier nog een plaatsje. Dit is van die nek. Just, dus een hele protte zit erin. Oh ja. Dan heb ik nog hier van de voer, die zet ik even zien letten. Nou. Zo. Dit is van de voet. Oh ja. Indrukwekkend, hè? Ja. Ja. Maar waarom hebben ze volle spieren? Nou, we hebben spieren om te rennen. En dat zijn spieren die doet alleen nog als het zelf ik worst. En we hebben ook spieren die gaan automatisch. Dus bijvoorbeeld als de, nou, maar die eigen knippers of zo. Nou, daar hoef je net bij nooit te denken. Of als we ademen. Ja, als we ademhalen. En de nekspieren, die houden ons hollen oerijn. En dan hebben we nog de hartspier. En dat is een hele speciale spier. Het het is een spier die altijd aan het werk is. Dat gaat vanzelfs. Het het perst het bloed door ons lichaam. En dat jaren we. Dat is de hartslag. Zonder spieren zullen we ons net bewegen kunnen. Daar zullen we helemaal in een kortzakje. Krijgt als het wanneer het wurg bist. Ja, de meeste spieren worden na een skofje worden ze wurg. Zoals de kaakspieren van heel tijd praten. De beenspieren en de voeten van erin. Ja, en die eigen, als het heel wurg is, dan is ik dicht. De nekspier om de holle rug op te houden. En die jerms, als het heel tijd dingen vasthouden mast. Als wurg is, dan verslappen die spieren. Dan gaat die holle verroering in, gaat die moelen even. En die eigen die vallen dicht. Dan sliepen alle spieren. Ja, maar net alle jaar, want die hartspier die gaat net sliepen. Want die maakt heel het bloed door die lichaam pompen.
Zit ik op een sport, Marieke? Ja, ik zit op een Doensacademie. Daar ging 2 keer in de week heen. Zo, doe maar. Dan heeft ze vast hele sterke koeten en zo. Ja. Wacht even, Marieke, ja? Ik breng even het boek voort. Ja. Zal ik eens zien hoe sterk Mink is? Hey Minke, zwier werk. Hast wel goed getraind? Ja, van dit werk word je vanzelf wel sterk. Ik ga net naar de sportschool. Was dan mijn spierballen, zien? Ja hoor. Jongen. Heb je niks spierbal? Nou, wij trainen net echt om spierballen te krijgen. Maar deze wallabies bigeliks, die hebben hele sterke spieren in de achterpoort. En daarom kiezen ze goed springen. Ga je hem nog meer sterke beesten in Aquazoo? Nou, ons allersterkste beest, dat is de mier. De mier, dat is maar een heel iets beestje, maar hij is ongriezelijk sterk. Deze mieren, de bladesnijmieren, die sjouwen bledjes en die bledjes kunnen wel zo zwier wezen dat ze 50 keer zo zwier binnen als die mier. Dus dat zou tellen daar komen dat ik 4 personenauto's optillen kan in 1 keer. Maar ja, zo sterk ben ik net. Bedankt hè. Hoi Minke. Ja, Marieke, hoi hè? Ah, Marieke, wist je nog? Ja. Wist je wel dat mieren 50 keer haar eigen gewicht tillen kunnen? Zo vol, hè? Ja. Dus dat betekent dat ik 50 mensen met kunnen tillen? Nou, echt net. Dat lukt me nooit. Nee. Nee, maar als het op een koers koude steen gist, kerst u wel een hege toer, meidje. Hoi Abbe. Hoi Marieke. Ik ben een type en ik moet warmer wezen. Broodje, nou weer. Ja. Zit ik op een sport? Ja, ik heb een protte aan een gymnastiek doen, als vamke zijnde, als trouwen, als dat koel vanwege de allerhande kwam. Maar ik heb bij de trouwde gymnastiek geweest en ik oefen hier ook griezelig. Had ik spierbal? Lietse, maar ze bespieren genoeg. Zit jou ik op een sport? Nee, ik kom uit het beeld en dat hebben we vroeger net. Wij moesten van school al op Blommenmaas van 6 dat jongens uit werken. Jeppeltje, in de tulpenballen, pellen. En dat weer in oktober tijd en dan hebben we niks meer. Dat weet ik wel. En hij jou even op sport dienen? Het waren weer te laatste weer niks. Gistpak. En hij jou ook spierbal? Hé jongen, ja. Ja? Ja. Mag ik zusje? Sivers, hè? Ik ga de Noord niet zien. Nou, mooi spierbal. Nou groep 3 van de 3 master in snits. Ik weet het antwoord op je vraag. We hebben 600 spieren. En ze zitten overal. Als ik bijvoorbeeld op mijn laptop typ, broek ik mijn vingerspieren. En als ik lightje, broek ik wel zandjes spieren. Grappig, hè? Nou, je kunt alles nog even naaien op de Witwat-site. www.witwat.nl. Kies er speeltjes op van. Nou, hoi!